Ik wil het vandaag graag met jullie hebben over vriendschap in het islam. Wat zijn goede vrienden en wat zijn slechte vrienden? En wat ook al een belangrijk onderwerp is, vooral voor jullie leeftijd, wanneer je tussen de 12 en 21 jaar bent, maar ook wel ouder. Ook als je de leeftijd hebt van mij en Hussein, is het altijd belangrijk, want je zou altijd vrienden moeten maken. Of je zou altijd in een situatie komen waarbij je misschien met mensen op werk of op school vriendschappen moet sluiten. En inshallah wil ik jullie vandaag dus meenemen in hoe we kunnen weten wie een goede vriend is en wie een slechte vriend is. Dus we gaan kijken, oké, van hoe kan ik begrijpen en hoe kan ik weten dat die vriend niet een goede vriend is en wie wel. En dan dat gaan we doen door middel van de overleveringen van de Ahlul Bayt alayhim salam. Wat de Ahlul Bayt ons vertellen hoe we kunnen onderscheid maken tussen wat goed en fout is. Maar voordat ik jullie dat allemaal vertel, is het misschien ook wel goed om te weten van waarom willen we vrienden maken? Wat is de reden dat wij als mensen vrienden willen hebben? Nou, er zijn twee redenen. Een van de redenen waarom je als mens heel graag vrienden wilt hebben, is omdat we als mensen sociale wezens zijn. Dat betekent dat we willen heel graag contact hebben. We willen heel graag contact hebben, sociale contact hebben met andere mensen. Dat is een van de redenen. En de tweede reden waarom we heel graag vrienden willen hebben en bij een groep willen horen, is omdat wanneer je bij een groep hoort of bij een vriendengroep, dan geeft dat je kracht, zelfvertrouwen en dan voel je je ook gehoord. En misschien ook een hele belangrijke, je voelt je dan ook niet alleen. Bijvoorbeeld, je bent lid van een voetbalclub of je bent bijvoorbeeld fan van Real Madrid of Barcelona, omdat je bij de groep van de mensen wil horen die bijvoorbeeld van Barcelona houden of Real Madrid houden. Of je bent bijvoorbeeld onderdeel van een bijlesorganisatie zoals bijvoorbeeld Hussein bij Feyenoord Academie onderdeel van is. Of ik ben al 10 jaar lid bij een beetje jonge organisatie, maar ik kan ook bijvoorbeeld lid zijn van de Marques. Huh? En wij willen vrienden hebben, wij willen bij groepen horen, omdat dat ons kracht geeft. Dat geeft je heel veel zelfvertrouwen. En het belangrijkste denk ik is vooral dat je je niet alleen voelt. Je weet dat er ook andere mensen zijn die bijvoorbeeld hetzelfde volgen wat jij volgt. Of hetzelfde denken wat jij denkt. En wat dan heel belangrijk is om te begrijpen, is dat wij willen dus heel erg graag bij een groep horen. En dat is ook niet alleen maar iets wat ik nu zeg, maar dat is ook wat de hele beter. Imam Ali alayhis salam die heeft een hele mooie overlevering en die zegt: elke mens is zwak. De zwakste persoon is iemand die geen vrienden of broeders heeft. Dus je bent zwak als je geen vrienden of broeders hebt. Wat Imam Ali eigenlijk bedoelt is: een van de redenen is dat wanneer je vrienden hebt, zoals ik net zei, ben je veel sterker. Zoals je weet, wat we altijd zeggen is: samen zijn we sterk. Met 10 mensen ben je vaak sterker dan als je alleen bent. Maar wat hier Imam Ali zegt is niet dat je zomaar met iedereen vrienden moet zijn. En niet zomaar iedereen als broeder moet zien. Hij moet wel goede vrienden hebben en goede broeders hebben. En ik zal jullie ook straks vertellen van hoe je kan weten wie wel of niet een goede vriend is. Maar voordat ik jullie dat vertel, wil ik een klein experiment met jullie doen om te laten zien van waarom je goede vrienden moet hebben. En dat vrienden ook invloed kunnen hebben op jouw leven. En wat voor impact vrienden vooral kunnen hebben op je gewoontes, wat je doet, waar je in gelooft. Nou, ik heb hier voor jullie een A3 met 2 cirkels. Een rode en een blauwe. Die 2 cirkels zijn niet even groot. Ik herhaal het. Deze 2 cirkels zijn niet even groot. Ik wil jullie de vraag stellen om mij te vertellen welke cirkel groter is. Wie denkt dat de blauwe cirkel de grootste is? Steek je hand op. Blauw of rood? Wie denkt dat de blauwe groter is? Oké, ongeveer de helft denkt dat de blauwe cirkel groter is. Wie denkt dat de rode cirkel groter is? Steek je hand op. Oké, dat is ongeveer ook de helft. Ook de helft denkt dat de rode cirkel groter is. Wat wil ik hiermee bereiken? Wat bedoel ik hiermee? Wat was het allereerste toen je dacht, toen je deze 2 cirkels zag? Het allereerste wat je dacht, ze zijn even groot, toch? En dat klopt, ze zijn ook even groot. Ze zijn ook even groot. Maar wat bedoel ik daarmee? Waarom wilde ik. Ik heb jullie inderdaad, ik heb jullie eigenlijk een soort van geflasht.
En wat wil ik hier, wat bedoel ik hier eigenlijk mee? En waarom heb ik deze experiment gedaan? Is om te laten zien dat we als mensen heel makkelijk te manipuleren zijn. Als mens kan je heel snel gemanipuleerd worden. Om te geloven in iets wat misschien niet klopt. En dat geldt ook voor je vrienden. Vrienden kunnen jou ook manipuleren. Ze kunnen jou manipuleren op een goede manier, maar ze kunnen jou ook manipuleren op een slechte manier. En wat ik daarmee bedoel is, het is heel belangrijk om te onthouden dat de omgeving waar je in zit invloed kan hebben op de dingen die je doet. Net zoals net, ik heb eigenlijk jullie gemanipuleerd en jullie doen denken dat deze twee cirkels eigenlijk niet even groot zijn, terwijl ze eigenlijk wel even groot zijn. En dat geldt ook bij vrienden. Dat geldt ook dat vrienden ervoor kunnen zorgen dat jij gaat geloven in iets wat niet klopt. Bijvoorbeeld, je hebt een vriend die slechte dingen doet. Je hebt een vriend die liegt. Je hebt een vriend die bijvoorbeeld slechte taalgebruik heeft. Die grove taal gebruikt, die scheldt. Je hebt een vriend die bijvoorbeeld alcohol drinkt. Of je hebt een vriend die steelt. Maar je wilt heel graag toch vrienden met hem zijn. Omdat hij misschien populair is. Of misschien omdat je het gewoon gezellig vindt met hem. Omdat je altijd met hem makkelijk kan lachen. Jullie hebben altijd lol samen. Misschien ken je hem omdat je met hem samen voetbalt. Maar wat gebeurt er? Die vriend, die slechte vriend, kan heel slecht invloed op je hebben. En die kan jou manipuleren. En die kan ervoor zorgen dat de slechte dingen die hij doet, dat jij gaat denken dat die goed zijn. Hoe komt dat? Want wanneer je met die persoon per se wilt omgaan, die slechte dingen doet, en je wilt per se vrienden zijn met hem, ga je op den duur excuses verzinnen. Ga je zeggen, ah joh, weet je, iedereen liegt. Ze is helemaal niet echt dat mijn vriend liegt. Of hij drinkt alcohol. Hij drinkt maar één keer in de week. Het is niet zo erg. Ik wil toch vrienden met hem zijn. Maar het maakt toch niet uit. Het heeft toch niet zoveel invloed op mij. Ik ben wel sterk. Of een vriend van jou die stelt en je denkt bij jezelf, ah joh, maakt niet uit. Weet je, hij heeft het één keer gedaan. Het is helemaal niet erg. Hij heeft geen invloed op mij. Ik zal het niet doen. En wat je zal zien dat gaat gebeuren is wanneer je per se vrienden wilt worden, ga je excuses verzinnen. Ga je tegen jezelf liegen. Terwijl waarschijnlijk je eerste gedachte was toen je die vriend zag. Je eerste instinct, net zoals net, dacht je die twee cirkels zijn gelijk. Maar bij die vriend denk je ook van, de eerste gedachte die bij jou opkomt, die vriend is eigenlijk geen goede vriend. Maar wanneer je blijft liegen tegen jezelf en blijft zeggen tegen jezelf, nee, die vriend is helemaal niet slecht. Dan zal je zien dat je misschien over een week, niet over een week, maar over een maand of over een jaar, op den duur in je eigen leugen gaat geloven. Dus je gaat geloven dat die vriend, wat hij doet, helemaal niet slecht is. En op den duur zal je zien dat jij dat ook gaat doen. En de profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, die heeft twee hele mooie gezegdes en overleveringen. De eerste overlevering die de profeet zegt, is die zegt, de mens imiteert zijn vriend. Dus hij moet goed nadenken of overwegen met wie hij vrienden wordt. En de tweede overlevering van de profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, die zegt, een man volgt het geloof, de manieren en de gewoontes van zijn vriend. Wat de profeet hier zegt, de profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, die zegt hier, als persoon, als ik vrienden heb, hoe je het went of keert, op den duur ga je precies doen wat zij doen. Zolang je maar lang genoeg met ze omgaat, zal je zien dat je over een maand, over een jaar, precies hetzelfde doet. En zoals ik ook net zei, vrienden kunnen je manipuleren. Net zoals ik net jullie heb gemanipuleerd en voor de gek heb gehouden, dat die twee cirkels gelijk zijn. Dus daarom is het, beste jongens, is het heel belangrijk om te onthouden dat je slechte vrienden moet vermijden. Dat je niet met slechte vrienden moet omgaan. Want je zal misschien nu zeggen van, ja, weet je, één vriend van mij die drinkt alcohol. Is niet erg. Maar als je op den duur lang genoeg maar met hem omgaat, zal hij je op den duur meenemen. Zal hij op den duur zeggen, ah joh, één keertje, is niet erg. Of als hij stilt, zegt hij, ah joh, weet je, is niet erg joh. Weet je, iedereen stilt, kijk maar om je heen. Iedereen stilt. Of als hij liegt, begint hij ook te liegen, dan leert hij jou ook om te liegen tegen je familie, tegen je broers, tegen iedereen. Dus daarom is het heel belangrijk om te onthouden dat vrienden heel veel invloed hebben op jou. Op wat jij doet, op hoe jij denkt,
op waarin je gelooft. Hè? En dat vind ik nog het belangrijkste. Dat de profeet zegt dat je gaat geloven in wat zij geloven. Dus het betekent dat als jouw vriend niet gelooft in Allah subhanahu wa ta'ala, niet bidt, niet vast, op den duur jij ook niet zal bidden, niet zal vasten, omdat je wordt beïnvloed door hem. Want je bent, laten we eerlijk zijn jongens, wij zijn meer met onze vrienden dan dat we eigenlijk met onze ouders en familie zijn. Nee. Je gaat 5 dagen naar school. Ha? Een week bestaat uit 7 dagen. 5 dagen van de tijd ga je naar school. Je komt terug naar huis. Je hebt nog 3 uurtjes. Je gaat met je ouders zitten en dan ga je weer slapen. Maar de grootste tijd die wij besteden is op school. Of op werk. Of op universiteit. Dus daarom is het heel belangrijk om goed in de gaten te houden wie je vrienden zijn. Maar je zal nu denken, oké, maar wat zijn dan, hoe kan ik weten wat een slechte vriend is? Ha? Zijn er tips of zijn er dingen die waar ik op moet letten, zodat ik kan weten dat die vriend heel slecht is? Ja, die zijn er. En de Ahlul Bayt alayhimus salam, die hebben ons geleerd hoe wij kunnen weten welke mensen slechte mensen zijn. En die wij niet als vrienden moeten nemen. Nou, een hele mooie is een overlevering van imam Zain al-Abidin, die aan zijn zoon, imam al-Baqir alayhi salam, vertelt hoe je kan weten welke personen slecht zijn. Dat je onderscheid kan maken tussen goede en slechte vrienden. Imam Zain al-Abidin vertelt imam al-Baqir, zijn zoon imam al-Baqir alayhi salam, de volgende 5 punten. Hij zegt, onthoud deze 5 punten. En vermijd deze 5 mensen. De eerste is, imam Zain al-Abidin zegt tegen imam al-Baqir alayhi salam, word geen vrienden met leugenaars. Want leugenaars kunnen jou voor de gek houden. En wat bedoelt imam Zain al-Abidin hier? Een leugenaar die kan je niet vertrouwen. Want bijvoorbeeld, je hebt een vriend en die vraagt je om hulp. Die zegt dan, ik kan vandaag niet. Ik moet ergens zijn, die liegt. Dus je kan je nooit vertrouwen. Een leugenaar kan je nooit vertrouwen. Dus je moet heel erg oppassen dat als je vrienden hebt die leugenaars zijn, dat hij op den duur ooit ook tegen jou zal liggen. Net zoals hij tegen de anderen ligt, zal hij ook op den duur tegen jou liggen. Nou, de tweede waar we op moeten letten is, word nooit vrienden met mensen die zondes doen. Dus mensen die slechte dingen doen. En wat bedoelt imam Zain al-Abidin hier met mensen die slechte dingen doen, die zondes doen? Want als je bijvoorbeeld met iemand omgaat die bijvoorbeeld alcohol drinkt, steelt of liegt, of bijvoorbeeld drugs gebruikt, wat gebeurt er dan op den duur? Voordat je het weet, zal je zien dat hij jou dan meeneemt. Dat hij dan tegen jou zegt, ah joh, weet je, maakt niet uit, drink een beetje alcohol, is niet erg. Of hij zal zeggen, nee joh, liegen is niet erg. Kom, we gaan het gewoon doen. Dus vermijd mensen die slechte dingen doen. Want op den duur zal je zien dat hij ervoor zal zorgen dat jij ook die slechte dingen gaat doen. Nou, de derde advies die imam Zain al-Abidin geeft, is ga niet om met gierige mensen. Gierige mensen. Nou, je zal denken van waarom? Waarom moet ik niet met gierige mensen omgaan? Gierige mensen, de probleem van een gierige mens is het volgende. Stel, je vriend heeft hulp nodig, die heeft geld nodig en je geeft hem geld. En dan een paar maanden later heb jij geld nodig. Een gierige persoon, die gaat jou niet helpen. Jij hebt hem geholpen, je hebt hem misschien een jaar geleden heb je hem geld gegeven, je hebt hem geholpen omdat hij geld nodig had. Maar wanneer jij geld nodig hebt, helpt hij jou niet, omdat hij gierig is. Je kan naar zijn huis toe inderdaad, maar dat gaat niet helpen. Omdat hij gierig is, gaat hij nooit helpen. En dan de vierde punt, wat jullie moeten onthouden, waarom, wat voor type vrienden je moet vermijden, is vrienden die slecht omgaan met hun ouders of met hun familie. En waarom? Omdat Allah subhanahu wa ta'ala niet houdt van mensen die slecht omgaan met hun familie en met hun ouders. En die mensen zijn vervloekt door Allah subhanahu wa ta'ala. Dus als jij een vriend hebt die slecht omgaat met zijn ouders, probeer geen vrienden met hem te zijn. De 5e tip die imam Zain al-Abidin geeft is, ga niet om met de domme mensen. Hij zal denken van waarom moet ik niet omgaan met domme mensen. Ik geef jullie een voorbeeld.
Stel, je hebt een domme vriend. Die wordt gebeld door een persoon en die zegt: ik wil de telefoon van Ahmed. En Ahmed is de vriend van die domme persoon. En Ahmed, omdat hij dan niet nadenkt bij de dingen die hij doet, die geeft zomaar jouw telefoon aan die persoon en die persoon begint jou te stalken. Maar een wijze vriend, een vriend die wijs is, die gaat niet zomaar jouw telefoon geven aan een onbekende. Die gaat eerst jou vragen. Die gaat eerst jou vragen van: iemand heeft mij gevraagd om jouw telefoon. Mag ik jouw telefoon geven, ja of nee? Dus probeer domme mensen te vermijden. Dus wat zeiden we? 1. Vermijd leugenaars. Vermijd mensen die slechte dingen doen, die zondes doen. 3. Vermijd gierige mensen. 4. Vermijd iemand die slecht omgaat met zijn familie en ouders. En de 5e wat we zeiden, vermijd mensen die domme dingen doen. Domme mensen. Nou, we weten nu 5 dingen hoe we kunnen onderscheiden van wie een goede of slechte vriend is. Salaam alaikum. Maar je vraagt je nu ook af, oké, ik weet nu hoe ik onderscheid kan maken tussen een goede en een slechte vriend. Maar hoe weet ik wie een goede vriend is? Huh? Ik ga jullie nu een aantal tips geven en dan kunnen we straks erover hebben. Hoe kan je weten wat een goede vriend is? Nou, Imam al-Hassan alayhi salam, die heeft een overlevering en die vertelt ons hoe jij kan weten wie een goede vriend is. Nou, laten we kijken wat Imam al-Hassan zegt. De allereerste tip die Imam al-Hassan geeft: een goede vriend is een vriend dat wanneer jij samen bent met hem, jij een beter persoon wordt. Dus als jij met die vriend omgaat, word jij een beter persoon. Wat bedoelt Imam al-Hassan daarmee? Dat jouw akhlaq beter worden. Jouw manieren worden beter. Jouw gewoontes worden veel beter. Jij praat heel netjes. Een goede vriend is iemand die ervoor zorgt dat jij als mens veel beter wordt. Dus je zal niet meer schelden. Dus je zal iemand zijn die geen zondes meer doet. Jij vermijdt zondes. Omdat jouw goede vriend ervoor zorgt en jou eraan herinnert om Allah subhanahu wa ta'ala te aanbidden. Een goede vriend is iemand die jou aan Allah subhanahu wa ta'ala herinnert. Die jou herinnert wanneer het gebedstijd is. Die vast en jou meeneemt en zegt: laten we samen vasten tijdens Ramadan. En zoals ik net zei, wanneer het gebed is, jou eraan herinnert om te bidden. Dus de eerste tip: wat is een goede vriend? Is een vriend die jouw leven en die jou als persoon verbetert. De tweede tip die Imam al-Hassan alayhi salam geeft is: zoek een vriend die wanneer jij om hulp vraagt, jou helpt. Echte goede vrienden zijn vrienden die er altijd voor jou zijn. Dat zijn echte vrienden. Jij zal pas ontdekken wie echt jouw vrienden zijn tijdens goede tijden, wanneer jij het goed hebt. Maar vooral wanneer jij in de problemen zit. Wanneer jij bijvoorbeeld ziek bent of wanneer jij geld nodig hebt. Dan pas ontdek jij wie jouw goede vrienden zijn. Want wanneer jij een vriend om hulp vraagt, bijvoorbeeld je hebt wat geld nodig of je bent ziek, je kan geen boodschappen doen of je hebt wat medicijnen nodig, en dan gaat hij boodschappen voor jou doen of hij gaat medicijnen voor je halen. Dus zoek iemand die wanneer jij om hulp vraagt, hij helpt jou altijd. En de derde advies die hieraan gekoppeld is, die Imam al-Hassan geeft: een goede vriend is ook een vriend die vanuit zichzelf jou helpt. Dus ik hoef hem niet te vragen om hulp. Bijvoorbeeld, een goede vriend die belt jou op en die zegt: Ahmed, hoe gaat het met je? Gaat alles goed? Ha? Kan ik je ergens mee helpen? Heb je problemen? Dat is ook een goede vriend. Inderdaad. Dus dat, en dan weet je dat dat een goede vriend is. Iemand die om jou vraagt. En die vraagt aan jou vraagt: heb je hulp nodig, oh Ahmed? Dus dan zeiden we 1. Een goede vriend is iemand die jou beter maakt als persoon. De 2e, als je hem om hulp vraagt, helpt hij je. En de 3e is, hij helpt jou uit zichzelf. Jij hoeft hem niet om hulp te vragen. En de laatste advies van Imam al-Hassan die ik met jullie wil delen en dan zal ik stoppen. De 4e advies die Imam al-Hassan alayhi salam zegt: zoek een vriend die wanneer hij ziet dat jij iets slecht doet, hij jou niet vernedert of jouw fout gaat vertellen aan iedereen. Een goede vriend is een vriend die wanneer hij ziet dat jij een zonde doet of een slechte ding doet, niet
naar andere mensen toe gaat en gaat zeggen: kijk, kijk wat Ahmed heeft gedaan. Oh, kijk, Ahmed heeft iets slechts gedaan. Oh, kijk, Ahmed heeft dit gedaan. Nee. Een goede vriend is een vriend die, als hij ziet dat jij iets slechts doet, die wacht tot iedereen weg is. En die gaat dan één op één met jou praten en die zegt: Ahmed, ik zag dat jij dit en dit hebt gedaan. En dat is niet goed. Ha? Je moet dit niet doen. Want Allah subhanahu wa ta'ala zal niet blij zijn met jou. Of zal niet tevreden zijn over jou als jij dit doet. Dus beste jongens. Ha? Probeer deze tips van de Ahlul Bayt alayhi wassalam altijd te handhouden. En probeer deze tips te gebruiken als jij straks naar de middelbare school gaat. Of als je straks naar de universiteit gaat. Of straks gaat werken. En jij komt en je moet vrienden maken. Probeer deze tips te onthouden. Ik ga ze nog één keer herhalen. Ha? Hoe weten wij wie slechte vrienden zijn? Zoals we zeiden, 1. Vermijd leugenaars. Word geen vrienden met leugenaars. 2. Word geen vrienden met mensen die zondes doen, slechte dingen doen. 3. Word geen vrienden met een gierig persoon. 4. Word geen vrienden met een dom persoon. Want een dom persoon brengt jou in de problemen. En 5. Word geen vrienden met iemand die slecht omgaat met zijn familie en ouders. En hoe weet ik wie een goede... Assalamu alaikum. En hoe weet ik wie een goede vriend is? Zoals we zeiden, 1. Een goede vriend die maakt jou beter als persoon. De tweede advies van imam al-Hassan alayhi salam was: een goede vriend die helpt jou altijd. De derde, een goede vriend die helpt jou vanuit zichzelf, dus je hoeft hem niet te vragen. En de vierde was: een goede vriend die zal jou niet vernederen en die zal niet jouw fouten aan andere mensen vertalen. Nou, ik wil hiermee inshallah eindigen.